Gebaseerd op het gelijknamige personage uit de Amerikaanse serie Twin Peaks. Het was Laura Palmer van Bestal hier op Weer de FM. Oh, dat is de verkeerde. We moeten namelijk deze hebben, want het is namelijk tijd om iemand in het zonnetje te gaan zetten. Want dat doen we elke week hier bij Weer de FM TKW met de helden van 2020. Deze zondag gaan we naar de Einderoof. 1 juli gaan ze weer open en daar willen ze toch wel iemand voor gaan bedanken die heel veel heeft betekend daar voor de Einderoof. Bespreken met Theo. Theo, goedemiddag. Goedemiddag. Goedemiddag Theo. Jij bent een van de mensen van de Einderoof. En klopt. Op 1 juli gaan jullie weer open. Wat betekent dat voor jullie weer, dat jullie eindelijk open mogen? Ik wil je trouwens eerst, om te beginnen als het mag, wil ik jullie bedanken dat jullie contact hebben gezocht met Einderoof. Graag gedaan. Want wij werken met 370 vrijwilligers en heel veel vrijwilligers die komen uit Weert en omstreken. Dus uit Weert. En heel veel mensen in Weert, die weten niet dat er in de gemeente Nederweert een museum ligt. En ze weten ook niet dat dat museum ligt in Nederweert Eind. Ja, nou. En we hebben ook de naam Openluchtmuseum Einderoof. Dat wou ik even aan. Ik wil jullie daarvoor bedanken. Ja, nou, heel graag gedaan, Theo. Je doet daar de mensen en onze vrijwilligers die uit Weert komen, ja, wel een plezier mee, denk ik. Nou, absoluut. En dat doen we heel erg graag, Theo. Dat is een kleine moeite. Terug naar je vraag. Ja, 1 juli, dan gaan jullie weer open. Ja. Wat betekent dat voor jullie? Nou ja, dat betekent aan de ene kant betekent dat heel veel vreugde. Want we hadden gepland om op 1 april open te gaan. Mm-hmm. Ja goed, ik hoef de reden niet te noemen, die kent iedereen. Ja. En ondertussen hebben we toch toestemming gekregen van de burgemeester en de ambtenaren om per 1 juli open te gaan. En gisteren hadden wij ons 30-jarig bestaansfeest. En om nu 1 juli toch open te kunnen gaan, dan is dat een hele mooie aansluiting. Dus, ja toch een klein feestje, zeg maar. Ja, een klein feestje. Inderdaad. Nou Theo, je wil heel graag ook iemand in het zonnetje zetten. Waarom? Ja, dat klopt. Misschien dat je weet, wij hebben in ons museum houden wij ons bezig met de periode 1900 tot 1950. Mm-hmm. We hebben ambachtsgroepen en we hebben werkgroepen. En een van die groepen die springt er proportioneel boven alles uit en dat is onze tuingroep. Oké. Kijk, onze vrijwilligers die werken op Einderoof. En zeker de ambachtsgroepen en de werkgroepen, die vragen uiteraard om een werkplek. Daarvoor hebben we gebouwen. We hebben een kleine 18 gebouwen operationeel. We hebben 3 hele mooie bouwprojecten. Maar de verbinding en zeker de beeldvorming van Einderoof wordt toch gevormd door onze tuingroep. Ja. En als je nu op Einderoof komt, dan zie je een hele mooie moestuin, bloementuinen, bomen en al dat soort zaken. En dat is zo bijzonder, want deze mensen beginnen al in het najaar. Vorig jaar najaar begonnen die al met werken. Om toch precies dat boven de grond te krijgen en in bloei te krijgen wat er nu op dit moment staat. Ja, en een van die mensen die dat dus doet, dat is dus Marleen Karis. Ja, Marleen Karis. Zij is hoofd van onze tuingroep. En ik vind dat zo bijzonder om het hele seizoen door, ondanks dat we gesloten waren, om daar te werken. Ja. En aan het beeld van Einderoof inhoud te geven. En ik zou haar daar graag willen nomineren voor dat. Ja, nou, dan gaan we toch heel eventjes naar Marleen toe. Want Marleen, je hoort het, je wordt gewoon eventjes in het zonnetje gezet. En ik ben heel erg benieuwd. Ja. Wat vind je daarvan, Marleen? Wij wisselen even van plek. Ik hoorde het, ja. Jullie zijn... ja, heel goed. Ja, Wisseling van de wacht. Ja, dat hoort er allemaal bij. Kijk, daar komt Marleen. Hallo Marleen, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Marleen, je hoort het, je wordt in het zonnetje gezet. Wat vind je ervan? Nou, ik vind dat een heel mooi compliment van Einderoof voor de tuingroep in zijn geheel. Mm-hmm. Want we zijn met ongeveer 12 mensen. En ik moet zeggen, ondanks de sluiting is toch vrijwel iedereen door de week toch wel hier te vinden van onze hele groep. Dus de pluim is eigenlijk voor iedereen die deel uitmaakt van de tuingroep. Ja, oké, dat is echt fantastisch. Ja, nou, dat is fantastisch. We vragen dan natuurlijk ook of we daar een plaatje aan mogen verbinden. En nu hebben jullie aangegeven dat het iets mag zijn met een accordeon. En wij mochten dan de keuze daarvoor maken. En ik ben dus eventjes de muzikale schatkelder ingedoken van de omroep. En als ik denk aan een accordeon, ik denk het is vandaag ook zondag, dan kom ik eigenlijk uit bij Roweneersen met Zondag in het Zuiden.
Ik denk dat die wel toepasselijk is dan ook. Dat is prima. Oké, nou, ik denk dan- dat er heel veel mensen plezier mee doen. Nou, dan ga ik die in ieder geval draaien. En dan ga ik jullie beiden bedanken voor jullie tijd hier in de uitzending. Een hele fijne zondag en heel veel plezier als jullie op 1 juli weer open gaan. Voor jullie, Ro en Eze, zondag in het zuiden. Ja, dankjewel. Zondag in het zuiden, niks aan de hand.